Goedemiddag, dit is Jan van der Bij van EHBO. Ik haal hem. Hallo, zo keer. Ik ben nog wat zeiden, Erik wil. Ja. Oh, dat is een oorlog. Maar ja, wat mag ik nog zeggen dan? En Jan is de opperhoofd EHBO. Wat gebeurt je mij? Ja, ik zit er net. Ja, joh. Prikken. Dat wil ik net. Dat wil ik net. Mag ik erin zien? Nou oké, ik praat verder. Dineke die wil ik maar mee praten, Erik wil. Nou, kom er maar even bij, Dineke. Dineke, ik hou van die. Hey, ik hou van je. En ik hou ook heel veel van jou. Oh, dankjewel. Ik voel mij zeer vereerd. Oh, dan mag ik met Fries praten, sorry. Ja, ik weet het niet meer.